Als steun voor de agrarische sector heeft Suriname een lading van 500 ton kunstmest ontvangen van de regering van Marokko. De geste bestaat voornamelijk uit fosfaatmeststoffen, waaronder diammoniumfosfaat en rockfosfaat. Alle kunstmest is op verzoek van LVV door de landbouwcoöperatie Kwata ingeklaard en voor opslag getransporteerd naar hun eigen magazijn. Deze meststoffen zullen tegen betaling van de lokaal gemaakte kosten door coöperatie Kwata gedistribueerd worden. Het directoraat veeteelt van het ministerie van LVV begint maandag 17 juli met de registratie van melkveehouders voor wat betreft de gezondheidsstatus van hun kudde en management in het resort Wanica A. Dat behelst het Kwata-gebied. Voor de veldwerkers van LVV is in het kader van de registratiewerkzaamheden vandaag een teach-in gehouden. Veeteeltvoorlichters zullen eerst contact maken met de melkveehouders alvorens het onderzoek en registratie zal plaatsvinden. Voor de uitvoering van dit project in het resort Wanica A wordt ruim 3 weken uitgetrokken. Het ministerie van AWJ heeft woensdag in samenwerking met het commissariaat Wanica Zuidoost een voorlichtingssessie gehouden over de arbeidswetgeving. Het hoofd van het bureau wetgeving, Whitley Lodik, gaf daarbij mee dat in de afgelopen jaren tal van nieuwe arbeidswetten in werking zijn getreden en bestaande arbeidswetten zijn vernieuwd. Tegen deze achtergrond is het ministerie begonnen met landelijke voorlichting over deze wetten aan gerichte doelgroepen, in het bijzonder werkgevers en werknemers. De bedoeling is dat decent work meer en meer ingang vindt op de werkvloer.